Het tragisch ongeluk liet Neumann nog hield hij diepe sporen achter in raad. Gewoon verwoen binnen gewoon het herstellen en er is emotionele skeer. Toch is er uit het dorp waar geen wrokt in de automobilisten. Had het een incendium. Dus wat moeten we dan? Dat is al slim genoeg, hè? Nevens justitie had de vrouw uit Dokkum geen schuld toen het ongeluk. Maar wat er eigenlijk is gebeurd is dat ze is ingereden op een groep mensen, maar dat ze niet goed heeft kunnen zien waar ze op inreed. Hoe kan dat? Nou, dat komt met name door de felheid van het vuur en het grote zwarte gat wat je dan daar omheen krijgt volgens getuigen. Uit onderzoek blijkt verder dat de vrouw net te hard rieden had. Ze had tussen de 30 en 60 kilometer in de uur rieden, dat 80 tastien is. Er wie wel instemmend geknik doet officier van justitie bij de meedeling, bij de taljorting zijn had van dit is een zaak waar alleen nog maar verliezers binnen. Het strafrecht had hier net zo volle toe te voegen. Inderdaad, ik heb een beetje verwacht houden. Ja, tenminste, ik hier dat wel wat verwacht en mijn vrouw en kom, maar het is een tragisch ongeluk. Je denkt nog emotioneel? Ja, zeker. Het is dus zwager. Ja. Dit er net meer is, dus erg nou. Ja, want hoe is het nou bij het dorp? Nou ja, het met ze rennen naar mijn kruiken en geestelijk is direct nog net helemaal klaar mee, hè? Dat moet zien eten, toch?